Dan is het mij een grote eer dat ik het woordjaar mooi om mevrouw Gerda Havertong. Nou, die hoeft niet verder in de drukje, die kennen we allemaal natuurlijk. En mevrouw Havertong zal een verhaal voorlezen in het Fries. Ik zal er net even over vertellen. Maar daar heeft haar geholpen. Ik ben heel benieuwd. Succes! Goeiemiddag allegeer. Ja nou hè? Ja, ik vind mezelf ongelooflijk flink en knap. Dankzij Emma. Ah kijk, wat een schattig schaapje. Ik mag deze opening doen en dat doe ik in uw taal. Omdat ik me heb laten coachen, heet dat, door uw voorleeskampioen Emma. Emma is streng en ze heeft het goed aan mij voorgedaan. Jongens, dit gaat geweldig worden. Alle oortjes open, alle oogjes deze kant uit. Beppe breidet. Beppe breidet. Truien, moetsen, wonden, sokken, wollen broeken, wollen rokken. Beppe breidet, Beppe breidet. Warme klien, alle ben 1000 kilometer. Beppe breidet, Beppe breidet. Nene op een hele brood had een beetje het nog koud. Beppe breidet, Beppe breidet. Bergen kliegen had zo breiden. Maar wat steed der in de krijden? Van het geld zo blauw en reed. Beppe breidet, Beppe breidet. Alle skipkes bleed. Beppe breidet, Beppe breidet. Truien, moetsen, wanten, sokken, wollen broeken, wollen rokken. Beppe breidet, Beppe breidet. Kijk wat er nou gebeurt. Ik kan hier een boek uithalen. Ik ga hem trekken. Kijk, ik heb hem. Ik heb hem. Ik heb het boek. Want dit boek mag ik overhandigen aan Marianne van Houten. Daar is ze. Geweldig, geweldig. Nou, ik mocht een gedicht uit uw boek voorlezen. Heb ik het een beetje goed gedaan? Prachtig, het was prachtig. Echt schitterend. Ik ga even naar mijn lerares. Wat had ik fout? Niet heel veel. Eigenlijk is heel veel goed. Ah, ze is lief hè. Ze is lief. Dankjewel. Nou, mag ik u dit overhandigen? Dag allemaal, tot ziens. Take your time, girl.